De Federatie voor Afrikaans Ranamang staat niet achter het besluit om het slavernijmonument te plaatsen in Kommewenen. Dit zei Iwan Wijngaarden, voorzitter van de organisatie, gisteren tijdens een persmoment ten behoeve van het slavernijverleden en de bewustwording van de Afrikaans Ranamang. De voorzitter stelt dat er niet genoeg is gecommuniceerd met de samenleving ten aanzien van de locatie waar het monument uiteindelijk moet komen. Ja, is dit de locatie waar je zeg maar de Afro's tegenkomt? En terwijl in Paramaribo wel. Er is ook voorstellen gedaan door de federatie dat je het monument zou ideaal zijn naar de locatie waar de mensen massaal na afschaffing van de slavernij in 1873, waar ze massaal naartoe zijn gegaan. Ze moesten willen niks meer hebben van zeg maar waar ze op die plantage hard moeten werken en mishandeld werden. Wijngaarden stelt dat de federatie zich afvraagt waarom de locatie niet Afubaka is, om een voorbeeld te noemen. Kommewenen is gekozen om een vertelling waarbij is geschetst hoe de slaven Suriname binnenkwamen. Wijngaarden denkt er anders over. En niet voor niemendal is ongeveer 60 jaar geleden heeft de toenmalige machthebbers, Pengeltoen, hebben ze een monument ontworpen die Kwaku heet, omdat het op, we zijn vrijgekomen op een woensdag en het heet Kwaku en is geplaatst aan de Zwarte Hoogbrugstraat, een beetje van Zwarte Hof, maar net in de regio of de locatie waar wij massaal waren. Dus we hebben ook voorgesteld dat het prachtig zou zijn als daar het monument zou komen. Het bestaande monument, die 60 jaar oud is, als we die zouden vitaliseren, dus mooier maken, aanvullingen doen, misschien een vrouw, een kind bij, en de straat daar afsluiten, waardoor je makkelijk kan lopen tussen zeg maar de Zwarte-Hoogbrugstraat en de Burenstraat, dat daar een heel parkje wordt. Wijngaarden merkt ook op dat de bedoeling is dat mensen middels het monument de slavernij kunnen herbeleven. De locatie voor de plaatsing van het monument moet ook om deze reden volgens de federatievoorzitter opnieuw worden bekeken.